sayari safsa, mi beginnen aan mijn bedrijf. We ser produceren kwaka saba, froktu tap asing. Tidem mi knap van festival, drumfestival of zo. En tidem mi ser broodje, broodje pom, broodje bakkeljauw, broodje hete kip, anga broodje currykip. En mi nog mag lee, a druk echte. Fusaile mi bigi do auro kodisi en fusaile mi nena mimi kasaba olo food en kasaba olo mi tek uit ane fusuranang uak ook toe man precies aan kasaba olo en eigenlijk alle de producten samen serie naf saba kwaka naf saba saba naf saba domeri naf saba dus daarom mi kar mi schreef eigenlijk zo mimi kasaba olo food. Varieer soms, het ligt eraan, het hangt er vanaf per me knapu, maar die kiezen ervoor voor zeer zo breed. Ik kan filmen eigenlijk alla pressie aan alla festival. Ik kan filmen, maar vooral daar in Almere, ik kan filmen. En you're welcome. Dank jullie wel, dank jullie wel. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.